Op het Jereveen staan de bussen op het parkeerplak en is het busperron leeg. Op een peer min informeerde reizigers na. Ja, dat meen je niet. Dus woensdag gaat er pas weer een bus. Wauw, hoe durven ze? Ja. Nee, serieus? Ja, helaas. Ik vind het gewoon niet kunnen. Mensen moeten gewoon aan het werk kunnen. Niet iedereen heeft een eigen auto of iets dergelijks. Heb je die informatie niet kunnen vinden over de staking? Nou ja, het werd wel aangegeven, maar deze bus zou nog steeds gaan. Maar deze gaat ook niet. Nou, eigenlijk heb ik mijn moeder er maar 1 keer over gehoord. Maar voor de rest heb ik helemaal niks meegekregen van de staking. Je moeder liet het woord staking een keer vallen en dat verder drok dat niet door. Ja. En daar zit je nu. Ja, nou ja, het ging vooral om de treinen, maar ik was vergeten dat de bussen ook van Arriva waren. Dus, Ja, ik zie dat zelf ook natuurlijk, dat hier nog wat reizigers staan. Daar balen we enorm van. Die zijn de dupe uiteindelijk van deze stakingen door de bonden. We hebben zo goed mogelijk geprobeerd als Arriva om onze reizigers zo goed mogelijk te informeren. De stakers vinden dat de passagiers net de dupe worden van de acties, maar van te strakke rietschema's. Deze week komt het goed uit, want deze week is vakantie, dus de schoolbaan heb ik geen les van. Krijgen de vorige staking, dus we verzieken het wel om reizigers net te volle te rijden en daarom is het ook deze week. De actievierders binnen duidelijk hoor wat ze willen. Meer diensten moet er komen. En rommer in een rijtijden. En toch wel om het 2 uur even een pauze. Ja, de ene shift iets uitrent, dan kunnen ze de oren net met heli. Nou, dat jouwt frustratie, want mensen willen graag op tijd rijden, zowel de dienstverlening aan de passagiers. En ik jouwt dat natuurlijk bij passagiers, die rekenen erop dat de bus op tijd vertrekt. Arriva meent dat een aantal vakbondsleden waarom kwamen is op CAO-afspraken die ze hielden en een staking net op zijn plak is. Maar op het Jereveen zal Arriva, krijgt als in Ljouwert, reizigers beter informeren. Ik vind het niet kunnen. Ik zit hier eigenlijk al een hele tijd te wachten. Kom op. Ja, oké. Dat was lopen. Heel veel bedankt voor de informatie. Graag gedaan en sterkte.